Ruben Verveers ook uitgenodigd om te komen praten over de slavernij, omdat hij een van de presentatoren is van een programma, een reeks over de slavernij. Wist jij daar eigenlijk al veel van voordat je aan deze zoektocht begon? Ja, in Suriname is het een vast onderwerp bij de geschiedenisles. Van de lagere school tot en met de middelbare school krijg je elk jaar een kwartaal slavernij. Is misschien ook niet veel ook. Nee, misschien niet, dat kan jij zeggen. Nou, misschien, maar misschien ook niet. Nou, laten we eerst eens even gaan kijken hoe die serie zich met jou als hoofdrol heeft ontwikkeld. En we laten een stukje zien van de zoektocht die jij hebt mogen meemaken. Natuurlijk weet ik dat de meeste Surinamers slaven zijn geweest en oorspronkelijk in Afrika woonden. Maar verder, hopelijk kan de DNA-test mij meer vertellen over onze herkomst. Ik heb vandaag gehoord, ik kom uit Ghana. Dus papa. Ghana? Ja, papa ook en zo. Ja. Opa, zijn vader en nu hebben we ook nog zijn vader. Nathaniel Jacques Verveer. De kans is redelijk groot dat jullie familie zijn. Die blikken zijn mooi, hè? Is het, dat kan je niet zo heel goed zien. Je ziet veel verbazing bij jou en nieuwsgierigheid. Waren er emotionele momenten voor je eigenlijk? Niet tot het huilen toe of zo, maar als jij bezig bent een jaar lang te reizen en je hoort alleen maar het leed en je wist wel dat het heel erg was, maar nu hoor je echt ook nog sommige persoonlijke verhalen en dat gaat niet in je koude kleren zitten. Nee. Was het alleen maar erg? Ja. Als je terugkijkt op die hele tijd, die slaventijd, dan... Kijk, ik heb 2 afleveringen gezien en ik had het idee dat er toch ook heel veel momenten waren dat het veel minder erg was dan dat ik dacht. Dat precies, mensen in een soort dat is dus die discussie. Gemeenschap leefden en toch daar ook bleven. Vaak als de slavernij was afgelopen. Ja, ik begrijp, u denkt het is weer niet politiek correct, meneer Roemer, maar we zijn even... Nee, ik snap wat je bedoelt. Dat binnen het erge, dat er ook momenten waren misschien dat het minder erg. En wat is... Ja, dat is een rare zin. Ja, maar het was zo dat op een gegeven moment waren er plantages waar het gewoon inderdaad ook een samenleving was. Mensen hadden een huisje en er was een gezin met 2 kinderen. En die gingen 's ochtends naar het werk en die kwamen 's avonds weer thuis en die aten. Ja. En dat was op een gegeven moment binnen de slavernij ook aan de hand, ja. Had je nou het gevoel toen je daar kwam in Ghana, waar het uiteindelijk terecht kwam, dat je ook een beetje thuis kwam? Of was het alleen maar omdat je gevraagd was om een reportage te maken dat je daar toevallig was en dat je dat grappig vond? Of had je er wat mee met dat land? Nee, maar je weet altijd dat je ergens in Afrika, dat het begonnen is. Ja. Dat weet je wel. En toen kwam ik daar aan en iedereen had het over welcome home. Welcome home. Iedereen was blij om mij te zien. Als ze dat verhaal hoorden, waarom ik daar was. Dat schijnt dat mijn voorouders daar vandaan komen. Iedereen is blij. Welcome home, welcome home. Ik heb in een tv-programma gezeten daar. Echt. Ja, dat gaan we straks zien. Laten we even naar wat beelden kijken en vertel ons wat wij zien. Hier kom ik aan in een dorp, want het is gebleken dat ik Ashant ben. En ik kom in een Ashanti-dorp in Ghana aan. En dit is symbolisch, want het is niet dat dorp waar ik vandaan kom. En de mensen zijn blij dat ik er ben. Ik ben een van de afstammelingen. En hier ben ik tot chief van het dorp gekroond, zeg maar. Het is vrij snel gegaan. Ja, de sieraden heb ik niet mee, vanwege veiligheidsredenen. Maar die heb ik meegekregen. En ik heb hier de koning van het dorp ontmoet ik. En hier word ik tot chief gemaakt. Ik krijg ook een nieuwe naam. Ja, hoe heet je? Ik heet Nana Kofi Dankwa Boatje II. Betekent dat ook iets? Nee. Voor je het weet ben je secretaris kunnen gaan van de Verenigde Naties. Nana is chief. Koffie is omdat ik op vrijdag ben geboren. Oké. En de rest is een oud-oom van de koning was de eerste. Ja. En hij vond dat ik dan de tweede moest zijn. Maar je wordt daar dus met heel veel egaars onthaald. Is het omdat het zo zelden voorkomt dat iemand zo diep op zoek gaat naar zijn roots? Dus dat ze daar verbaasd over zijn? Ik wist dit niet. Die zoektocht is heel chronologisch. De redactie wist waarschijnlijk het een en ander al. Ja. Maar hebben ze geheim over mij. Dus ik kwam er echt op camera achter dingen. Dus ik krijg een certificaat van jouw DNA is voor zoveel procent. Dan komt het overeen met de Ashanten. Ja. Dus vliegen we daar naartoe. En ik heb geen idee wat er gebeurt. En we rijden het dorp binnen. En het hele dorp is uitgerukt. En ik zie rituelen. En er wordt een maar dat is omdat ze toch je als een kind van het volk zien daar? Ja.
Ik bedoel, het is niet zoals Jeroen eraan komt dat hij ook meteen zo'n kleed omkrijgt. Ik denk het niet. Als Nee, een dat- zegentocht doormaakt. Misschien, maar dan moet hij gelijk trouwen met 3 vrouwen of zo. Juist. Trouwen met 3 vrouwen? Nee. Wat is die fles die daar naast jou staat? Nou, ik kom in de documentaire erachter. In Suriname tot de 5e generatie, 1824 volgens mij, Ja. of 1819. Mijn overgrootvader. Met naam en toenaam. Ik kom er ook achter op welke plantage hij als slaaf heeft gewerkt. En wat zijn werk was. En hij was chirurgijn. Dat is geen chirurg. Maar hij was wel slavendokter. Ja. Hij heeft niet heel... hij was een slavendokter. En ik ben op de plantage gaan lopen. Er zijn nog ruïnes uit die tijd. Gewoon sluizen zijn er nog. Juist. En het idee dat ik daar heb gelopen... waar mijn overgrootvader ook heeft gelopen... Maar doet wat zat er nu in dat flesje, Jeroen? Nou, ze hebben daar bij opgravingen... bij die plantage zo'n fles gevonden. En hierop staat Crepalien en Holm. Apothekers te Zeist. En de kans dat mijn overgrootvader dit in handen heeft gehad, die bestaat. Ja. En ik kreeg hem overhandigd van door de persoon die hem had gevonden. En dat is toch, dit is mij heel veel waard. Nou, we hebben hier een programma dat in Nederland wordt uitgezonden. En met als het een beetje mee zit, kijken daar 1 miljoen mensen. Nou, jij werd daar ontvangen in een talkshow waar 9 miljoen Ghanezen naar kijken. Ja. Laten we even kijken hoe zo'n talkshow eruit ziet. He is originally from Suriname, but is now living in the Netherlands. And guess what? He is the #1 stand-up comedy in the Netherlands. Give it up, man. Now we're going to go on a pilgrimage to Ashanti. Yes, but I don't know what to expect. I'm excited. Yeah. I don't know what you No, feel. I don't know either, because Yeah. it's difficult, because I'm from Suriname, Yeah, and Yeah. that's my home. that's and home. That's all you know. Yeah, that's all I know. And now I'm in Holland, and that feels like home, Okay. because I have my family there. Yeah. And now I come here, and people say, like, welcome home. I'm like, how many homes do I got? Ashanti will be Louis. Louis, thank you so much for hanging out with me. Thank you very much. Rijnman Laat, maar dan in Ghana. Ja, het is razend populair. De volgende dag, ik had geen idee hoe populair dit was. En de meeste mensen daar waren Ashantis. Dus toen ze hoorden van, je bent Ashanti. Wat zijn Ashantis? Ashanti is een stam in Ghana. Ja. En dat was zeer ontwikkeld, meest ontwikkelde stam, grootste stam en invloedrijkste stam in die tijd. Ja. En daar wonen nog steeds de afstammelingen van. En ik kom daar en ze horen dat ik Ashant ben. En de redactie had gezegd, I'm the leading stand-up comedian. Heb ik niet zelf Maar je hebt het ook gezegd. niet gecorrigeerd. Ik kon dat niet, dat stond niet in het script. Maar achteraf heb ik wel gezegd, nou, nummer 2. Ik weet niet. Maar liep ik over straat de volgende dag. Ja. En waar we ook kwamen in Ghana, Oh ja? wilden mensen met mij op de foto. Want ze waren trots dat ik sowieso ben gekomen. En dat ik in Nederland dan één van hun ben. En dat het zo goed gaat. En dan voel je toch een soort van thuis. Is de slavernij afgeschaft pas toen Obama werd gekozen tot president van Amerika? Want eigenlijk is er toen een soort opluchting gekomen van, nou, dit is het moment waarop je definitief kan zeggen, er is een totale emancipatie. Ik weet niet of dat aan de hand was. De afschaffing van de slavernij was voor mij in 1863. En, Toen was je ook al de beste comedian van... Ja, waarschijnlijk in de maak. Maar als je het wil hebben over de slavernij zoals wij die kennen, zoals die in de Nederlandse geschiedenis, dan is die gestopt in 1863, officieel. En als je het hebt over de erfenissen daarvan en de gevolgen daarvan, is zwart nog steeds minder. En hebben zwarten nog dezelfde kansen als witten, zelfs in Nederland. Geloof ik dan nog niet. Nog steeds niet, Nog toch? steeds niet. Nee. Dus ook niet met een Amerikaanse president. Ja. Ik vond het ook niet logisch om te denken dat als Obama er komt, dat ineens alle problemen van zwarten zijn opgelost of zo. Want hij werd geen president van de zwarten. Hij werd de president van Amerika. Ja. Ja. Maar hij bewees toch wel dat een zwarte president van Amerika... Dat vind ik volgens mij was dat hartstikke mooi. Ja, voor Dat een is- hoop dat mensen, is- ook voor mij overigens als niet zwart te zijn, dan was dat een openbaring. Nou is er toch een beetje de vraag van Paul, nou is er toch een barrière gebroken, een nieuwe barrière, of niet? Er is hoop. Jij bent er veel Er is cooler hoop. dan heel veel anderen. Nee, ik was ook blij. Ik had ook tranen in mijn ogen. Maar
nu, een paar jaar later... Ja, oké, dat hebben we allemaal. Precies. Een beetje. Maar hoe weet je er... Symbolisch betekent het Ja, veel, heel maar veel. in de praktijk is er nog niet heel veel veranderd. Hoe weet je er is, de serie is voor een deel gemaakt omdat Nederland ook zich schuldig heeft gemaakt aan slavernij. Ja, Behoorlijk. Ja. Dus er is nog steeds een discussie hoe ver de excuses daarvoor zouden moeten gaan. Hoe sta jij daarin? Ik praat persoonlijk niet over excuses, maar ik wil dat er op zijn minst erkenning komt. Precies. En als Nederland dat doet door in de geschiedenisboeken vanaf de basisschool dat mee te nemen, dan ben ik tevreden. Ik hoef geen herstelbetaling persoonlijk of wat dan ook. Stop het in het onderwijs. Laat mensen weten, de Tweede Wereldoorlog, daar staan we elk jaar 2 minuten van de kant en daar hebben we allemaal ceremonies voor. Van toen waren wij slachtoffer. En terecht. Maar laat mij dan ook weten dat dat deel ook deel is van de geschiedenis. En dan denk ik dat dat de samenleving, dat er iets meer begrip komt voor elkaar. Dan vraagt niemand meer zich af, wat doen die Surinamers eigenlijk hier? Maar dan is het duidelijk waarom we hier zijn. Jullie hebben ons gehaald. Waarom ligt dat met 2 politici aan tafel zo gevoelig eigenlijk? Ik zou het eigenlijk niet weten. Waarom? Waarom ligt dat zo gevoelig? Waarom is dat niet al veel eerder opgelost? Nou, kijk, over het algemeen, dit ligt niet zo gevoelig. Dit moet ook beter, maar de excuses en de daarachterliggende herstelbetalingen, dat ligt altijd gevoelig. We hebben het onlangs in een heel andere situatie in Indonesië mee gehad. En ik ben blij dat die rechtszaak gevoerd en gewonnen Ja, is. ik blij om, zeker weten. Het is wel gênant dat er een rechtszaak voor nodig is. Ja. Maar goed, jij zegt die excuses en dergelijke. Ik ben daar persoonlijk ook niet zo mee bezig. Ik snap wel dat anderen het willen. Ik ben het heel erg met je eens. Inbedden in ons onderwijs, in onze geschiedenis. Ja, dat hoort erbij. Ook een zwarte bladzij hoort in de geschiedenis. Wanneer is de eerste uitzending? Aanstaande zondag om 7:15 op Nederland 2. En dat zijn 5 afleveringen van 50 minuten. Er is overdag een junior versie voor de kinderen. Overdag. De slavernij junior. En Lisa weet als presentator. Ja, Lisa Weters presenteert het. En ik hoop dat mensen gaan kijken en dat deel van de geschiedenis meekrijgen en weten, zo is het gegaan. En mensen vragen aan mij, wat wil je hiermee bereiken? Ik wil in ieder geval niet bereiken dat de volgende dag mensen sorry tegen me gaan zeggen. Daarvoor heb ik het niet gemaakt. Het is gewoon dat ik vind, Nederland moet dit deel van de geschiedenis ook weten. Ik werd gevraagd, wil je eraan meewerken? Ja, want dan kan ik zeggen, ik heb hieraan meegewerkt. Dat Nederland in ieder geval ziet dat dat ook deel is van de Nederlandse geschiedenis. En als je €100 wil geven morgen op straat... Kan ook altijd, natuurlijk. Precies. Goed. Jij hebt samen met Daphne onder andere gemaakt. Wij zien dat dus om 7:15. 5 weken lang achter elkaar. En overdag kunnen de kleine kinderen ook nog kijken. Ja.